Carnaval bij de Veldkretsers wordt mogelijk gemaakt door Luite Groentechniek Wienandsrol. Onze Harry wordt gekozen tot de nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot hij zien een steek. Maar zong nog iedereen en nog een keer. Beste carnavalsvrienden, jongens en meisjes, dames en heren, fijn dat je weer kijkt naar op carnaval. Klein momentje even. Hey Jimmy, Zit in dat hooggang. du wilt ook even wat zeggen. Nog een zoen als het kost. Oké, geen probleem. Klaar. Oeps. Ja, wacht even. Ja, de kind. Hartelijk welkom bij aflevering 2 van Carnaval bij de Veldkretsers. Ook in deze aflevering nemen we erg met langs alle voorbereidingen en evenementen van carnavalsvereniging De Veldkretsers. De eerstvolgende voorbereiding is het inzingen van het liedje voor het liedjesconcours. De datum is 2 november. Als ik 's morgens wakker werd, spring ik dansend uit mijn nest. Staan ik immer vrolijk op, en chagrijn heb ik de pest. Dansen maakt mijn leven blij, begin zingend aan de dag. Dansen, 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 dansen is mijn leven. Dansen, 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 dat is mij gewoon met even. Als ik maak dansen, liefst de ganse dag. Laat mij lekker dansen, ik ben blij dat ik dat mag. Als ik al muziek hoor, vingen mijn voeten al de beat. Ik kan niet meer stilstaan, alles wiebelt van alleen. Mijn ganse lief wil dansen, het begint in mijn brein. Wat hebben we met het liedje gedaan? Is het weer direct beginnen of? Nee, ik heb er even een kort voorspelletje aangemaakt, want dat wordt nog niet gebeurd. Jongens, ik voel me een beetje opgesloten hier. Ja. Wat heb je gaat doen? Nee, zwiegen. 1, 2, 3, 1. Veldkretsers van Wieners, Ronnie op een rie. Met Prins de Wiese Rot, zeer van het partij. Ons jeugdprinsenpaar is ook weer paraat. Want feesten zit ons in het bloed, we maken het laden na het einde Veldkretsers te zien. Dat is mijn lust en leven, hier in Wienersrood kunt ze immer gaat beleven. Het dorpje van mijn hart, daar kiste mij niet doet, zelfs niet voor de allerknapste broed. Laat het nooit verloren gaan, zo blijft Wienersrood bestaan. Zo blijft Wienersrood bestaan. Alaaf! En dan moet dat aan. Ja, dat is Ja, dan gaat het toch vuur staan. Ja. De liedjes staan op de band, het oefenen is afgerond. De grote dag van de carnavalsopening en het liedjesconcours is aangebroken. Maar voordat het spektakel kan losbarsten, is vooraf nog een Sint Maartenstocht te lopen.
Eindelijk is het zoiets. De eerste zaterdag, traditiegetrouw, na de 11e van de 11e, gaat hier in het Veldkratserriek ook het vastenavondseizoen van start. Het eerst met de Sint Maartensoptocht en dadelijk binnen het liedjesconcours van de Veldkratsers. Ik wil het eerst als fanfare bedanken voor de muzikale omlijsting van deze tocht. Het kratsen wordt ze met de paplepel ingegeven. Of het door geveld is of over straat. Ik wil uitbrengen op alle veldkratsers die met zijn gegaan is. Over hooglustigheden. En op de Limburgse vastenavond. En rijveldkratje ten eerste. Ten tweede. Ten derde. Wat je kunt zien op het liedjesconcours. Het belangrijkste is dat de lui meedoen. En wat kinderen verwachten ervan, het zal wel stampendruk zijn. En jeker in de middenheid is voor mij al een winnaar. Want er is toch niks anders als eigen artiesten op de bühne te hebben en dat die zingen uit volle borst en hun best doen. Dus dat kunnen ze verwachten, veel spaas en plezier en ik hoop heel goede nummers. Harry is al volop de glazen aan het vullen. Het feest kan beginnen. Voordat de avond officieel kunt worden geopend, wordt de jury volledig geïnformeerd en uitgelegd wat van hun verwacht wordt. Ja, welkom bij dit openingsbal en het liedjesconcours van de Veldkratsers. Hier zit vandaag de jury. We hebben 4 deelnemers plus nog een intermezzo. De 4 deelnemers die doen erin met voor de prijzen. Ik heb een nummer gekregen van 1 tot en met 4. We beginnen bij 4. Eindelijk is het zoiets. Eindelijk mogen we zeggen. Het is vastenavond. En als ik zie wat we allemaal hier is, dan weet ik dat er in de Veldkratserriek goed zit wat de vastenavond betreft. Maar ik heb het eerst in de Pietermars opmarcheer gehad voor CV de Wille. Ik noemde Marie Hendricks trofee, want zo heet er, in ontvangst. En dit jaar, kilomachine druk, of een andere. Dames en heren, de winnaar van vorig jaar, CV de Wille. Hey Wille, zijn we er klaar voor? Op carnavalszondag, dan staan weer paraat. Iedereen erbij, alles vol ornaat. We werken al bezig met de ganse groep. We maken er gaat van, zelfs van oude troep. We schoeften en zeggen de dag tikken weg. Het maakt echt niet uit, schrijf wordt weer recht. We willen iedere kus, de jongens het werk. Daar we eraan werken, dat maakt ons sterk. Ja, dan gaat het los, dan zijn we weer daar. We zijn die willen van waar. Met vastelavond 6 dagen aan een stuk. De frietboer bij Harry, de zaal op een kruk. Met zwijt op de kop en pilsje in de hand. Laten we ons zien van onze beste kant. Misschien wel een priesje, dat hou wel verwacht. Heel veel plezier, het komt toen aan je lach. Niets is te gortig, te gek op de zee. Het vastelavond heb weer een vlinger aan de buurt. Ja, dan gaat het los, dan zijn we weer daar. We zijn die willen van haar. Met vastelavond 6 dagen aan een stuk. Ik zou zeggen, leuk graag achter de jury kloppen. Want nu is het heel voortaan, de zal moeten bepalen wer dadelijk de slager van Wienerswaar heeft. 2016. Dan gaan we weer tegen veldkratsers en veldkratserannetjes. We gaan weer met een groep voor de dans van de zus. Als ik 's morgens wakker werd, spring ik dansend uit mijn nest. Sta ik immer vrolijk op, en chagrijn heb ik de pest. Dansen maakt mijn leven blij, begin zingend aan de dag, omdat ik straks weer dansen zou.
wordt weer verleven. Samen dansen, zie en zie. Dansen, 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 dansen is mijn leven. Dansen, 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 het is mijn golden even. Als ik mag dansen, lees ik ganse dag. Loop ik lekker dansen, ik ben blij dat ik dat mag. het succes van vorig jaar zijn het weer paraat met de ganse hele club hier in vol ornaat. Kan ik eens vertellen wie het met ons scheidt met het winnen van de slager? Veel werelds gevleid. Verzin een club van ik zelfs en aan de stilt niks voor. Hebben zelfs geen boeplaats moeten wagen voor ons deur. Chauffeur, kar en tractor, dat hebben we allemaal niet. Regel alles zelf, je ziet wel dat het gaat. Maar €20 van dan zijn van jou gaat mans. En zelfs de liefste meisjes riepen dan hun kans. Weer heb ik aan iets nodig, hoor ik niet meer. Wie ons regeert de humor, de vriendschap en plezier. En meer, en meer. Het begin is ingenauwd, dat trappen weer dan af. Dan gaan we nog naar Vosje en jong, dat wordt weer gaaf. Maar zondag is de vuurpiel, de kroon op ons weer. Dan drijf ik broodje deur binnen en trekken langs de keer. Maar €20 van dan zijn van jou gaat mans. En zelfs de liefste meisjes riepen dan hun kans. Weer heb ik aan iets nodig, hoor ik niet meer. Wie ons regeert de humor, de vriendschap en plezier. Maar €20 van dan zijn
Dit jaar ben ik naar de toegekomen en gevraagd, juf José, kennst du voor de Dans Marietjes gaat schrijven? Kennst du voor de handbalclub gaat schrijven? Kennst du gaat schrijven voor de Wille? Want die waren vorig jaar ook bieden. Maar José, we kunnen ik niet genoeg bedanken. Ik pak een nerveus bloemen voor de prins Jimmy überhandigt die. Ik heb het net al gezegd, er zijn 5 liedjes geweest wat juf José geschreven heeft. En dat van de Veldkretsers, voor de Raad van Elf. Ik heb meer cachet aangegeven. En laat dus een van de hoofdzangers voor de stagiair zijn. De microfoon moet aanblijven, want hij heeft een stem wie een nachtegaaltje. Sylvain, het woord is een dikje. Dat is niet lust en nerven, hier wie is rood, kan ze immer gaat beleven. Het donker van mijn hart, dat is de weg niet doen, zelfs niet voor de allerknapste broer. Laat ik nooit verloren gaan, zo biedt wie is voor bestaan. En daarom weer we carnaval, het schoon als schuiven niet. Leuke was het zwijnde, wie ik nog wat geneed. De jongens van de Wiesenrad verheugen ons alweer. Als die daar kan komen, van spaas en van plezier. Eine veld kan het te zien, dat is minus en nerven. Hier in Wienersrad kan ze immer gaat beleven. Het donker van mijn hart. Ik wil geen dronken of ik wil niks meer. Hassel, die van jury met nummer 4. 8 punten. De winnaars niet in de bastiën. De winnaar. Na het succes van vorig jaar zijn we weer paraat met de ganse hele club hier in Vollernaat. Kan ik eens vertellen wie het met ons scheidt met het winnen van de slager? Veel werelds gevleid. Verzin een club van ik zelfs en aan de stelt niks voor. Hebben zelfs geen boeplaats moeten wagen voor ons deur. Chauffeur, kar en tractor, dat hebben we allemaal niet. Regel alles zelf, je ziet wel dat het gaat. En zo bleef het nog lang onrustig tot in de late uurtjes. Parallel aan alle festiviteiten gaan ook de voorbereidingen gewoon door. Een belangrijk onderdeel van de Veldkretsers zijn de dansmarietjes. Ik heb nu op dit moment 15 dansmarietjes. Of ja, dansmarietjes zijn. Eigenlijk vind ik het meer dansgroepen die wat dansmarietjes pasjes uitvoeren tijdens de carnaval. Want echte dansmarietjes, dat zijn het niet. Want ik vind toch dat dat een beetje met de tijd met moet gaan. De oudste zijn 18, die waren bijna 19 en de jongste is 4. Ja, en eigenlijk zijn het nu op dit moment gesplitst in 2 groepen. Vorig jaar waren het er 3. Ik heb 6 oudere dansmarietjes. Daarna heb ik nog een groepje van 6. Daar is de oudste is 13 en de jongste is 10. En dit jaar heb ik de 2 oudste groepen bijeen gedaan. En die maken samen een dans. Ik ben best wel een strenge juf, dat hoor ik ook meerdere malen. Maar goed, ze zijn ook het visitekaartje van de carnavalsvereniging. Dus ik vind dat ook wel belangrijk. En dat weten ze ook. Maar daar tegenover staat dan ook wel dat we ook hele leuke dingen erin doen. Het is 22 november. Een datum waar jij gaat voor u naar hebben uitgekeken. Vandaag is de dameszitting. Het thema is Moulin Rouge en belooft aan een spannende dag te beuren. Al vroeg in de ochtend komen de Can-Can Girls in de dop op het spektakel af. Iedereen in themakledij en volledig voorbereid.
Binnen een houvoer is de zaal gevuld. Het programma kan beginnen. Ik moet je allemaal een compliment geven wie het goed ziet dat je de moeite hebt gedaan om ik dat allemaal aan te doen. Nee. We zijn een comité van 5 man en die wil ik nu op het podium hebben. Mag ik even voorstellen? 4 met de 5 regelen dat. Claudia, Helene, Marita, Jacqueline en ik, Antoinette. We beginnen natuurlijk het allereerste met de hand op ons hart. Het Limburgs volkslied. Wat denk je nu, Jimmy, als ze dit zuus? Ja, ik zie door die tasjes, maar daar wil ik niet zo gans blijven, Anna. Die mogen van ons vandaag te gast zijn. En natuurlijk moeten die ook het beloven aan ons, want die speelt zich zoveel af vandaag. Dames, ons mascotje, het BH'tje. Ik houd dat voor me, hier ligt allebei een hand erop. Beloof je dat je alles wat je ziet, huurt, proeft, dat je dat niet naar buiten brengt. Wat zeg je hierop? Dat beloof ik. Voor deze keer, ik beloof het. Dankjewel. En ons thema is natuurlijk Moulin Rouge, maar die zijn niet zo goed wie Moulin Rouge. Geweldig, hè? En het tasje, het is tenslotte ook een dameszitting. Er zitten allemaal spulletjes in wat veel meisjes in een tasje hebben. Buitenmars. Hoe mogen we heen? Zo, oké. Zoeken de dames, hey, hey, hop, en in heerlijk jongens, heerlijk. Zo heel dag, dat is vastgelopen. De dieken in Den Haag nu, die zijn in paniek. Ze zeggen gewichtig vanwege te dik. De afstandprogramma's, wat zijn ze gewild? En iedere keer werden de kilo's geteld. Maar zo af en toe dan vergeet ik dat even. Dan gewoon ik De tijd vlug. Een week later staat de gezamenlijke opening op het programma. Voor de tweede keer openen alle carnavalsverenigingen van Grotnut het carnavalseizoen samen. Dit jaar gaat deze happening plaatsvinden in Wienersrooi. Samen openen, dat doen 5 carnavalsverenigingen. En dan hou ik hier van al die carnavalsverenigingen, van Tjummert, de Vorst naar boven en van die andere 3, die wat nog naar boven moeten komen. De president naar boven, zodat we samen kunnen openen. Mogen de buitenmars op, man. In Wienersrooi is de traditie samen openen, dat deze samen en dat deze met het Limburgs volkslied. En in Wienersrooi is het ook een traditie om dan de steek af te doen als het Limburgs volkslied klinkt. Dus we doen de steek af, jongens. Wo in grondgroen eikenhout nachtegaaltje zingt. Over het Malse korenveld lied des leeuweriks klinkt. Langs de toon des herders kant, langs de beek des rood, daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oud. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oud.
Dan gaan we nu echt beginnen. En dan denk ik dat onze discjockey wel een Polonaise opzet. 4 sleten aan achter de Polonaise. En de hooggelustigheden van elk kerkdorp mogen voorop gaan. Iemand in dit een dik, jongens. We zijn ontzettend trots om vanavond hier te mogen presenteren. Ron en Harald, oftewel La Bamba! Het is zoiets, het is vast de lovenstijd. Kijk eens naar de raam, is hij niet prachtig versierd? Dat is die traditie, anders wordt niet gevierd. Het zonglijst is gaar, op de cachotto steekt klaar. Ja, kilo's de bier is met de zaak in bezwaar. En alle nu liedjes die heel goed te kop. Gewerken geoefend, dit jaar zijn ze weer tof. Nog even kijken wat er zit van het weer. Ik ben verdig, we gaan verheer. Vastelavond in Limburg, ik ben er verklaard. Mijn gezicht is gesminkt, wat kijk kleur in het haar. Ik heb mijn bekschen al aan, en de vlag die hing goed. Vastelavond in Limburg, 3 dagen erop goed. Op zonnig den grond met die juskepeld rood. Dat is zo'n dag, daar kijk ik er maar heroet. Beste carnavalsvriend, verzin er weer doorheen. Aflevering 2, lep op zijn eind. Vanaf 23 januari komen we weer terug met aflevering 3. In deze aflevering volgen weer de nieuwe prins en het jeugdprinsenpaar tijdens hun voorbereidingen en de proclamatie. Ook zijn we aanwezig bij de galazitting en de carnavalsavond van het Genderriek. En niet te vergeten het carnavalskine. Maar Roy, heb je er eigenlijk al een nieuwe prins en een jeugdprinsenpaar gevonden? Ik kreeg net een vraag over gesteld ook van de kastelein en ik heb me voorgenomen en dat houd ik ook vol, dat doe ik geen mededeling meer.